Les sénateurs prêtent serment et les ministres défendent leurs propositions de loi. Bonsoir et bienvenue dans le journal télévisé du JPJ de ce mardi 17 février. Le travail des sénateurs a vraiment commencé ce matin. Mais avant tout, ils ont prêté serment au Sénat. Reine Kiambote et Bo Alfaro Decreton ont suivi la cérémonie. Als eerste punt op de politieke agenda stond deze ochtend de eedaflegging. De ministers, partijvoorzitters en senatoren maakten zich klaar voor dit memorabele moment. De laatste puntjes worden op de i gezet, de blazers gladgestreken en herinneringen vastgelegd. Senaatvoorzitter Alexandre Thijs en zijn ondervoorzitter Carlo Laga leidden deze historische gebeurtenis in. De eed van Lullen in het Nederlands luidt als volgt. Ik vertrouw aan de grondwet en de wetten van het parlement. Hoe trouw onze partijvoorzitters en senatoren zijn, zal nog moeten blijken. Wij houden alvast een oogje in het zeil. Après la cérémonie, des discussions sur les projets de loi ont commencé. Denis Linkens et Peter De Smet étaient présents pendant les débats pour les projets de loi sur l'immigration et la réforme de l'État. Ce matin, la simulation du JPJ 2015 au sein du Sénat a débuté. 2 débats ont eu lieu autour du projet de loi de Madame la ministre à l'immigration et du projet de loi de Monsieur le ministre aux réformes institutionnelles. Pour le premier projet de loi, de manière générale, il y avait un consentement élevé entre les différents partis. Wel, we zijn heel erg blij met het voorstel van minister El Godari. Het gaat eigenlijk zo. We zien enorm veel veroordelingen voor schending van de rechten van de mens. En nu eindelijk met dit voorstel is er een oplossing aangeboden. Ik vertrek vanuit feiten en niet vanuit vermoedens zoals sommige andere partijen in het halfrond. Le sénateur De Voort se réfère à la politique d'Augustus car ils veulent une politique plus stricte pour les immigrés. Parce que nous pensons que c'est une très mauvaise idée de transformer tous les centres fermés en centres ouverts. On n'aura plus aucun contrôle sur la circulation des migrants en Belgique. Pour ce qui est des problèmes des droits de l'homme, nous pensons que c'est une meilleure solution d'essayer d'améliorer les centres fermés et d'améliorer les conditions dans les centres fermés et d'accélérer les procédures. Il est clair qu'Augustus est seul dans sa politique tandis que les autres partis supportent le projet de la ministre. Augustus probeert elke keer om een irrelevant punt aan te halen en het dan op te blazen. Daar gaan wij niet in meegaan. Ik denk dat het beter is om over het idee van de wet, de zin van de wet te praten en te kijken naar hoe het praktisch realiseerbaar kan zijn. Ik denk dat een versoepeling van het huidige asielbeleid absoluut nodig is. Ensuite, Tom van de Mortel a défendu son projet de loi. Il y a des divergences d'opinion entre les différents partis. Il y a une coopération surprenante et étonnante entre l'extrême gauche et l'extrême droite sur ce projet. Ce que le ministre propose est une vaste blague, ou bien il se ment à lui-même en pensant que ce qu'il fait est vraiment pragmatique, ou bien il ment à l'Assemblée en nous vendant un torchon, en citant seulement 20 compétences qui resteront fédérales. Étonnamment, nous gardons toutes les cartes sur table et tout est encore possible, même si il y a encore beaucoup de choses à discuter entre nous et Augustus. Habermas est content avec le projet de loi sur les réformes institutionnelles, car celui-ci pense qu'il y a assez de concertation sociale entre les communautés. Sociale zekerheid blijft voor het grootste deel volledig federaal. Dus dat is toch de grootste bekommernis die wij als sociaaldemocraten zouden hebben. Wij denken dat het aan Stuart Mill is als grootste partij om het initiatief te nemen. Wij hebben onze standpunten en die zijn duidelijk uitgeschreven. Nous pouvons en tout cas affirmer que ces 2 projets n'ont pas laissé indifférents. Durant l'après-midi, c'est la défense et la justice qui ont été le centre de l'attention. Bo Alfaro Decreton et Reine Kiambote ont assisté au débat autour de ces projets de loi. Je suis très content de la qualité des débats de cet après-midi. La qualité qu'on a eue, la manière dont mon projet de loi a été reçu était vraiment très constructif et je trouve que c'est valable pour l'ensemble des partis, de l'extrême gauche à l'extrême droite. Tout l'hémicycle s'est vraiment concentré sur le débat d'idées et c'est vraiment ce que j'attendais avec un tel projet de loi. Voor minister van Defensie Jimmy Loos was het een dag van voldoening. Zijn wetsontwerp kon op de steun rekenen van de Senaat. De senatoren waren zo enthousiast dat het wetsontwerp van de grond kwam. J'espère que d'ici la fin de la semaine, la commission parlementaire aura pu encore améliorer la loi, notamment sur les quelques petits points qui ont été soulevés, sur le statut juridique du plan stratégique ou encore sur l'implication en termes de cyberdéfense. Je trouve que les sénateurs sont venus avec de bonnes idées et je suis certain qu'on va réaliser un très bon travail en commission. In de loop van de dag zwakte de aandacht van de senatoren wel eens af. Minister van Justitie Olivier Kerkhoffs heeft er een bewogen dag op zitten.
Zijn wetsontwerp kon op weinig steun rekenen en werd dan ook fel bekritiseerd. De volksjury, dat is het enige bewijs om dat aan te passen dat ik krijg van de minister. Zijn gevoel, zijn gedacht. Constructivisme, dat kenden de partijen vandaag niet en dat vind ik heel jammer. Het principe van een volksjury is mooi, is idyllisch, maar het is niet meer de doorsnee van de maatschappij dat het ooit geweest was. Dit belooft alvast voor de commissie. Nous les voyons tous les jours, nous leur parlons tous les jours, mais qui sont vraiment les sénateurs? Sont-ils des extraterrestres ou ont-ils certains traits humains? Découvrez un jour dans la vie d'un sénateur. Just because we get around. Talking about my generation. Things they do look awful. Talking about my generation. I hope I die before I get old. Talking about my generation. Le ministre Kerkhoff a cet après-midi présenté son projet de loi pour une réforme du système judiciaire. Le remplacement du jury d'assises par un collège de 7 juges a suscité de nombreuses exclamations. François Questiaux et Laurens Bermans se sont rendus au Sénat pour connaître la véritable opinion des partis. Volgens een nieuwe minister van Justitie zijn volksjuries van de oude stempel. Hij zegt dat het systeem verouderd is en niet meer past in een moderne samenleving. Als we dan concreet naar de samenstelling van de jury van de laatste jaren gaan kijken, dan is het eigenlijk totaal uitgehold. Want laat ons eerlijk zijn, wie heeft tijd om bijvoorbeeld 2 of 3 weken voor een rechtbank te gaan zitten en over mensen te oordelen? Wat is dan het alternatief? Minister Kerkhoff stelt voor de jury te vervangen door 7 rechters. Op assiseprocessen wordt vaak ingespeeld op de emoties van de juryleden. Net dat wil hij vermijden. Toch legt de minister toe dat rechters ook mensen zijn. De senatoren doen vaak alsof rechters robotten zijn. Dat is toch ook niet waar? Die mensen hebben ook een gezin, die lezen toch ook de krant, die weten ook wat er gebeurt in een samenleving. Tuurlijk, elke mens heeft natuurlijk emotie, dus daar gaat hij zich natuurlijk ook een beetje door laten leiden, maar de bedoeling is dat dat een persoon is met iets meer kennis van het recht en dan iets meer deskundigheid en daardoor dat er betere oordelen gaan zijn. De extreem linkse partij DUI vindt net dat een burger in dat opzicht een voordeel heeft. Een burger die niet rechten heeft gestudeerd of niet een heel hoog diploma heeft gehaald, zal niet alle termen en alle feitelijke aspecten kennen. Hij gaat echt oordelen van op basis wat hij hoort, wat hij ziet en hoe hij zich daarbij voelt. Volksjuries zijn ook niet onomstreden. In 2010 veroordeelde een jury Els Klottemans tot 30 jaar cel zonder materieel bewijs. De media en de advocaten probeerden erg op het gevoel van het volk en de jury in te spelen. Zaken die het volk zeker aangaan zijn het afschaffen van de verjaringstermijn en de vervroegde vrijlating. Op dit moment kan een moordenaar niet meer gestraft worden als de politie hem 10 jaar lang niet kan vinden. Stuart Mill zou graag de verjaringstermijnen behouden. Ook daders, hoe bizar dat ook klinkt, ook daders hebben recht op rechtszekerheid, hebben recht op een redelijke termijn waarbinnen dat ze vervolgd kunnen worden. En ook personen veranderen ook na 20 of 30 jaar. Ook Augustus is voor het behoud van de verjaring en denkt in de eerste plaats aan rechtszekerheid. Il est un moment nécessaire pour le bien de tout le monde, pour la sécurité juridique, que la justice fasse comme si voilà, la société a finalement, entre guillemets, pardonné. On est quand même pour un allongement du délai de prescription, dans certains cas. Na 2/3 van een straf vrijkomen ligt ook onder vuur. In het wetsvoorstel staat dat iemand die van een rechter 15 jaar celstraf krijgt, ook 15 jaar in zijn cel zal moeten zitten. Voor Stuart Mill is het niet zo'n eenvoudige zaak. Het blijkt dat eigenlijk maar 4,2% van de gevangenen vrijkomt over vrijheidsstelling. Als we eigenlijk over vrijkomen kunnen spreken, want het is eigenlijk nog altijd een uitvoering van de straf, maar dan buiten de gevangenis. De minister maakt zelf ook een bedenking bij het wetsvoorstel. Ik ben er wel mij van bewust dat als we zeggen van voor de ergste misdrijven moet de straf volledig worden uitgezeten, dat er natuurlijk een veel betere begeleiding in de gevangenis moet komen dan dat nu het geval is. Het debat over justitie zal de komende dagen ernstige discussies veroorzaken in de Senaat. Het lijkt er wel op dat de senatoren ingaan op de vragen van het volk. Derrière ce monde artificiel de la simulation, la vie réelle poursuit son cours. Voici donc un aperçu de ce qui se passe sur Terre.
Amper bekomen van de aanslag zaterdagmorgen verkeerde de Deense hoofdstad Kopenhagen deze ochtend weer even in paniek. De wijk Kroetoenden werd ontruimd na de vondst van een verdacht pakket. De extra bescherming voor onze Franstalige voorzitter Alexandre Thijs zal niet voor vandaag zijn. De terreurdreiging leidt namelijk tot fysieke en mentale uitputting bij agenten. En nog een tip voor onze senatoren. De oudste persoon van Europa, Emma Morano, onthulde haar geheim voor een lang leven. Trouw niet. Que devient-on après la simulation parlementaire? C'est peut-être une question que l'on se pose tous. Petit voyage autour du monde avec Dieter van Donink et Alexandre Brakman à la recherche des anciens participants du JPJ. Citer tout simplement... Vous le savez peut-être, le JPJ en est cette année à sa 7e édition. L'occasion pour nous de retrouver certains journalistes des années précédentes pour faire le point avec eux sur l'apport et l'intérêt de cet événement dans une carrière professionnelle. Écoutons donc le témoignage de Thomas Declercq, qui étudie en informatique, passé précédemment par le monde du JPJ. Ik ben NVA-lid, maar ik zit hier in Leuven ook in TLVSV. En daar zijn ook heel veel mensen al naar het parlement Jeunesse geweest. Dus dat blijft wel een onderwerp waar zeker nu met dat het bezig is, waar we af en toe op terugkijken van, dat was toch leuk om dat gedaan te hebben. Julie Albrecht est également une ancienne participante. Son témoignage le prouve, le JPJ peut bel et bien faire naître de réelles vocations chez certains candidats et amener une réflexion profonde sur la direction professionnelle à donner à sa vie. Ik studeer de Erasmus Mundus journalistiek en dat is een duale master. Het eerste jaar is... beginnen we allemaal tezamen in Denemarken. Het is zo'n introductiejaar met vooral politieke en sociale wetenschappen. En het tweede jaar spreidt iedereen uit volgens specialisme. Vous l'aurez compris, le JPJ est bien plus qu'une simple aventure politico-journalistique et peut devenir un réel tremplin vers une carrière professionnelle fructueuse et valorisante. Suite à la demande d'un sénateur d'Augustus, nous diffusons les excuses de ce parti qui semble avoir trouvé le moyen de faire parler de lui, et ce, dès le premier jour de plénière. Aujourd'hui, j'ai tenu dans l'hémicycle quelques propos qui ont pu choquer certaines personnes, apparemment, et je tenais sincèrement à m'en excuser. En effet, tout ce que je souhaitais dire par là, c'était simplement que quand on accueille des immigrés, des migrants, il faut certes faire attention aux intérêts des immigrés, des migrants pour lesquels notre parti et moi-même avons beaucoup de respect, mais aussi faire attention aux intérêts de la société belge. Et pour conclure cette édition avec une touche de fraîcheur, nous avons fait un tour dans les garde-robes des sénateurs pour y trouver une toute nouvelle tendance. Les images parlent d'elles-mêmes. Merci de nous avoir suivis. Restez avec nous pour la diffusion du court-métrage A Broken Man, réalisé par notre éminent collègue Julien Kerknaoui. Bonne soirée et à demain. Merci de nous avoir suivis. Merci de nous avoir suivis. Restez avec nous pour la diffusion du court-métrage A Broken Man, réalisé par notre éminent collègue Julien Kerknaoui. Mais putain, c'est Kerknaoui. En hoe nooit de mensen in Noord allemaal bezorgd.